Waar wordt de opvolger van Herre 4-12 jaar? Wat zijn de favorieten en hoe kan het eens dat de eerlijkse hienstekeuring toch miljoenen mensen over de hele wereld pensioen wordt? Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de speciale Hienstersportcast van Omroep Friesland. Hier aan tafel Anita Chardon van de stal Chardon in Jorwert, Age Okkema van de stal De Merksen in Siegerswoord en verslagjouwer Gert de Boer. Mooi dat je hem er al hier binnen, jongens. De eerlijkse hienstekeuring waait je denk je wel los, maar komende sneur de absolute apotheose. En ik oedro net als ik zei dat ik hier met de absolute top van Nederland aan tafel zit. En dan bedoel ik net Gert de Boer. Nee, want in Nederland ben je misschien 4 of 6 hele grote stallen en daar Jerry in bij. Klopt, inderdaad. Ja, bij Jerry worden de grotten. Natuurlijk Anita, maar Jelmer, maar hun kampioen, die 4 keer kampioen is geworden. Zeker, dat is Jurre. Ja, mag ik de taal wat ik achter zetten? Dat kan. Eigenlijk wel, hè? Dit jij er wel bij eigenlijk. 4 en Jong 5. Dat klopt. Alsjeblieft. Ja. Je merkt de taal vaker nog zo'n op het shirt van de eigenaar te achterkant. Ja. Alsjeblieft. Ja, dat is altijd wel mooi dat die man dan zo mooi leeft, nog zo'n vakker. Ja, maar hoe grut, want we zeggen van je bent heel grut, maar hoe grut ben je hem dan? Nou ja, wij vakken 300 hinders op elke keer. In totaal hebben we 300 hinders dus. En wij beginnen met, denk ik, 20% van de hinders die op een keuring komt bij onze stal. Dus dat is toch wel een groot deel. En dat is leuk en dat is zo groeit en we zijn iets begonnen en we blijven normaal, maar we proberen wel uit te breiden. Ja, en hoe grut ben je? Ja, hoe groot ben wij? Ik denk dat er misschien, hoeveel zo'n de wijze grote staan? 5, 6? Ja, die heb jij erbij. Ik denk dat En je wij met denken dat Noord... wel iets beetje in de Je bovenmoot zitten, zeg maar. Je bent wel iets erin dan de mensen. Maar we willen ik net groter. We willen het mooier, hè. Maar, Mooier? Ja. Nee, maar goed, Grutter we moeten het even deel zetten, hè, dat de mensen thuis net in de gaten hebben dat we hier te krijgen hebben, maar goedwillende amateurs, hè? Nou ja, nee, ik bedoel, het is gewoon zo, er zijn een stuk of 3 of 4 oude stallen in Friesland die grut binnen en net om de oren te kwaad te doen, maar dat je het Chardon en de Merksen binnen begrippen. Ja, en Jerry zei dan Gerrit gelijk bij de topfavorieten van onkomende sneur? Nou ja, ze hebben in ieder geval een aantal hinders die het echt meistrijden kennen. Daar hebben ze nog aan de jaren zien letten. Nou ja, Jurre, 4 keer kampioen. Dat ligt er natuurlijk helemaal net om. Ja, en Johannes, dat is natuurlijk wel jammer. Die kent dit hier net meedoen, want dat is ook altijd een echte kandidaat. Maar zeker door zij altijd mij. En ik nog wel mijn jonge hinders die er nog dit voor het eerste bij binnen. Ja, daar is het ook Johannes, dan zeggen wij Johannes. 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 Ja, het nummer, toch van de getal. We zullen het nummer dan. Ja, ik weet eigenlijk mijn eigen nummer nog het beste. Ja, ik vind Die dat ben het ik altijd op lastig. huis Ik vind dat gezet, lastig. Ik vind ik altijd lastig welke getal. En had je het hinder me wetten. Maar inderdaad, Johannes en Jurre die hadden heel vaak erom strijden te jaren. En die ene keer had hij in het woen. En de andere keer de oren. Maar het ben... Je houdt vaak wel mooie plaatsjes. Het had mooie plaatsjes. Dat is wel heel leuk in de baan natuurlijk. Dat vind ik mooi in het Fries Karas. Vorig jaar dus staan we daar in Harig. En dan ben wij dan kampioen met Johannes en Jelmer, kameraad, wordt reserve. Nou, en dan 12 vreemde hinders van 12 vreemden staan met de neus bij elkaar. En dan krijg je al de mooiste foto's. Ja. En dan staan de banden eromheen. En maar welke raas kind dat? Maar als maar een WPN ervan. Dan is het ongelukken. Ja. Dus, en Craig zei dus van dat Johannes nog net kwam. Nou, dat klopt. Het een lietse blessure die eigenlijk zo goed als bij kleren is. Maar wij zeiden het risico in het welzijn van de hinder stiet gewoon van op. Dus hij komt net. Eventueel, hij selecteert of nomineert voor het hinder van de Ier. Nou, als er dat wordt, dan kan er wel een staprondje doen. Dus ik hoop dat er toch nog even in de spotlight komt. Maar dat is toch wel een griezelijke speeder, dat die een absolute top hinder in het bijwijzen kan. Ja, maar aan de andere kant... Maar dat is nog vast te nonchalant. Nou, ik had dat verdriet heb ik al wat hand. Dus ik zit hier daar nog heel nuchter op te praten. Wanneer wie het vertriert? Het was een heel maand lien. Na het kampioenschap ereklasse voor de Sjees. Toen de orde weer de kreupel. Slim kreupel. Scans maken. MRI's maken. Vind de prognose net goed. Dus dan best heel verdrietig. Voor de dekkerij wel goed. Maar wij ben ik sporters. Dus voor de sport zegt dat er net goed uit. En nu hebben we oude ronde weken weer een MRI maken. En ik denk, daar ben ik heel blij van. Hij komt gewoon weer 100% goed. Dus hij komt ik weer om in de sport. En oor hier, dan kan Jurre... Ik hoop voor Jurre dat er dit hier kampioen wordt. Want oor hier wordt er het net. Haast even dacht van, dit is het einde verhaal voor Johannes. Had dat slim best? Nou, qua sport wel. Hij hier gewoon een fikse blessure. Die werd de prognose net goed van mij. Alleen hoe het behandelt en ik dat traject volg, dus net te gauw. Dus die jongen die hem riet, die had dat traject heel goed met hem die instappen. Jelme Ketelaar, dat is die verste berieder. Nou, die had elke dag maar hem stapt. En dat gewoon de hoorn, dus dat er net rare bewegingen maken, gewoon op een hudde ondergrond, dat de doorbloeding het beste is. Ja, en als je 2,5 maanden later die scan we weer om.
En dan zeggen ze, hij heeft nooit hinder mij om. Want het kan eigenlijk nooit beter als dat dit nog lieken. Nou, en dan zeggen ze, ja, dat kiest misschien wel maar van een keuring. Maar dan zeg ik, nee, ik wil dat er 100% is op de keuring komt. Maar dat verzint het hinder ik. Want hij had dus natuurlijk groot maken. En samen met Challe. En ik vind dat hier gewoon top Je werken. hoort misschien ook wel zijn grenzen heen. Get er zijn grenzen, Ja. maar dat doet het toch. En dan heeft het letter weer. En ik zei, let het dan dit hier bij de order hier maar een jaar hoor. Dan mag die nog een keer. Ja, maar dat jij net zo vaak, hè? Dat de Nee, dat is concurrent heel zei van collegiaal, dat ja. jullie maar winnen, man. Nee, dat is super. Ah, dat heeft je net jaren scenario, Maar hè? Jur is wel een fenomeen. Hè? Ik bedoel, 3 keer achterlijk kampioen, toen een keer hier en toen wol. Je hebt wel iets bijzonders in de hoes. Dat mij niks aan vieren. Ja, hij is ook heel bijzonder. Maar hij kikt er echt op. Hij bloot gewoon heel nuchter in zijn hollen. Maar hij doet gewoon zijn ding. En hij let hem net gek maar uit zien. Wat maakt het Jurre zo speciaal? Want we zorgen hem hier, hè? Een beeld van de mensen die op de televisie zitten te zien. Wat maakt het hem zo speciaal? Ja, ik denk wat ik zei, het nuchter in zijn hollen. Hij doet gewoon zijn ding. Hij weet wat er met doen. En nou dit hier ik. Hij staat er fris voor. En het is krek, wordt hij steeds gretiger, zeg maar. En Mooi hij, om te zien. En hoe dat achterbeen, dat vind ik dan ook helemaal niet vallen. Maar dat achterbeen van Jurre, het is krek een locomotief. Nou, ik bedoel, hij gaat on. En dan de eerste ronde, dan is het leuk, goed, mooi. Maar als er daar bovenaan zit, hij wordt nooit minder. En dan is daar een heel soort hinders verslappen. Again, de waarde daar. Daar heeft soms ja, dat is juist hinders. Dan denk je, nou, Dan denk je, oh jee, maar, ja. oh jee. Ja. Maar Jurre wist gewoon nog niet een ding. Die ik bloot ben- erin. En Ja. dat vind ik als concurrent wel eens lastig. Die Maar bloot als, technisch goed. Ja. als liefhebber vind ik het heel mooi. Je hebt respect voor de beweging van die hier staan niet aan. Ja, dat Nou, vindt dankjewel. wij natuurlijk En heel jou? bijzonder. Hè? Want toen kwam er eigenlijk uit een geslagen positie. Dat Ja. gebeurt als nooit. Toen Nee. worden er in zijn rubriek worden er tweede. Ja. En uiteindelijk in de finale worden er algemeen kampioen. Maar dat is wel heel mooi. En ik heel stoer van de jury dat hij dat dan wat te doen. Ja. Ja, maar de stoer van de jury, maar er was natuurlijk, ik zei je, de eerste keuring werd opgenomen. Dus een jury geloofwaardig blowen wil. Wat er toen gebeurde, koert ik niet door. Dus dan maakt ze Ja. dat ik rectificeren. Ja. Maar natuurlijk is het heel knap wat ze dat ik doe. Hè. Ja. Maar Want er zit, Omroep ben ik met Friesland- emoties natuurlijk bezig. Ja. En degene die dan kampioen worden is, die heeft misschien al een plaatsje. Maar ja, die mag Ja. misschien ook net maar uitzien. Nee, maar Ja, dat en biedt verwachtingen. gewoon terecht dat Ja. ze dat omwisselen. En je denkt hier er toen voor, er zit je een publiek bij. Dus de druk van het publiek weer er toen Ja. net. Dan is het iets makkelijker Ja. om Ja. de ding weer om te draaien. Ja, want hoe is dat nou eigenlijk gelukkig weer met het publiek? Ja, gelukkig. Ja, Ja, toch? Als vanouds. Ja. Als vanouds, ja. Nou, dat moet er eigenlijk wel bij. Om het extra gevoel te veel. Zeg maar. Dat we met elkaar het werd feest, we vieren kennen. Zeg maar. Ja, viel Om het het echt, echt als een feeling. feestje? Is het echt het absolute hichtepunt van het dier? Nou, je wilde er graag bij wezen. Ik ben het is leuker dan een jitje. Nou, ja, die vier ik net eens. Dan heb je tijd. Dan heb je tijd voor om die jitje te vieren. Nee, nou, dat eigenlijk net. Nee, Oh, oké. nee. Nee, dat had die vrouw, hè? Als ze niet ouder worden, dat vind Nee. ik Nee, dat wel, hè? Ik ben wel Dat blij vind dat ik- je- Ja, ik Oh, vind dat uitbundig. wel. Ja, uitbundig. Ik vind dat wel mooi. Ik denk, dat is wel hier om. En we zijn er nog, dat is altijd mooi, toch? Ja. Ja, nee, dat is het ook. Maar is het wel... Dit is meer mijn feestje. dit, Ja, de eerste ja, keuring. ja. En wat Iedereen maakt het weer zo, moed wat maakt Ja. het dat zo speciaal voor je? Het iedereen weer een schön. En ik dat je weet ook gewoon hoeveel mensen er die liefde hebben voor het Friese hinder. Dus als je thuis zit en je hebt alleen nog die runners in de baan en de hinders, dan heb je net het idee van hoeveel er nog achter zitten die dan ik mooi zeggen met het geheel. En als je dan in zo'n arena binnen, dan voel je dat wel. En dan zie je hoeveel, nou iedereen, dat is gewoon helemaal uitverkocht. Het is Ja. gewoon vechten om kaartje. Als er dan een kaartje weer Ja, en vrij van die is. prijzen, hè? Ik bedoel, Ja, Ja, maar dat is wel 3 heel minuten apart. moet je hè, dat erbij is- wezen, Ja. Erik. De eerste keuring is grutter en grutter en grutter worden. Hè? Want vroeger dan koest vaak, nou ja, niet eerst signalen, dan koest vaak bij de ingang nog wel een kaartje krijgen, misschien op een dij. Maar dat is nou al maanden van tevoren is het al uitverkocht. Maar hoe Iedereen verkleed is wil dat dan die erbij wezen. populariteit? Dat mensen hoe de hele vroeg, ze zitten al je van de hiensterkeuring. Ja, kinderen. het kan net oorwijzen, dat allereerst natuurlijk het hinder zelf. Maar ik ben ervan overtuigd dat hier de televisie een heel belangrijke rol spelen gaat. Omdat nou niet eens iedereen dat zien kon. En het wie natuurlijk voor een hulp de mensen, ja, het staat wel in de kranten. Maar ja, hoe spectaculair is het? Wat gebeurt er al jaar? En dan zie je het op televisie, dan zie je wat er gebeurt. En dan zie je de emoties en dan zie je de spanning en al die mensen die enthousiast binnen. Dus dan krijg je de meesten natuurlijk het gevoel, nou het kennen we het takken meer ergens bijwijzen. Ja. En dat is wel gebeurd. Dus die oren op dat evenement is iedere keer grutter worden. Ja. Ja. Jongens, ik heb voor jullie alle drie een paar stellingen. En dan Leuk. maar we gewoon even kwart op antwoordje en dan kunnen we de letter op wie het weidiger op waarom komen. Ik begin bij die, Gerrit. Een kampioen die trainen net, die wordt gewoon geboren. Ja, hij werd wel geboren. Ja? Hij Oké. mag wel traind worden, maar hij werd Nee, geboren. ja of nee? Ja. Ja, hij wordt gewoon geboren. Age, de tuursport, die is op sterren idee. Nee. Nee. Anita, Jurre, fjouw en jonge 4 is nou fjouwe keer Udroppen kampioen. Het wordt wel eens tijd van een oor.
Nee. Nee. Als hij de beste is dan net. Nee. Agen, ja, het is een jurysport. Heel eerlijk is het nooit. Ik vind dat het wel eerlijk is. Wel eerlijk, dus dan is het er net mee eens. Anita, voor een liedsefokker is het zo goed als onmogelijk om een goedkeurd hinder te krijgen. Nee. Nee? En dan de laatste is van Gerrit. Ik doe al jarenlang verslag van de hinstekeuring, maar eens heb ik hier nog niet met hinders. Dat is mooi. Nou Gerrit, zeg het maar eens. Eerlijk. Hij is like stil, hè? Ja. Ja, we hebben net zo vaak stil. Ja, net zo vaak stil. Dan is welke vragen als ze Nee, stellen, dat is Martijn. net. Het is maar Is net zo? is Dat net. is net zo. Het Dat is is net zo. Goed jongens, want ik vreeg ik dan daar hè, van hoe belangrijk visto die hele hinstekeuring en wat zit er op het spel? Want het draait uiteindelijk gewoon om yield. Toch? Ja, dit is een bedrijf wat er achter zit. Precies. Ja. Ja. Er moet wat gebeuren. Dus dat is eigenlijk het belangrijkste. Want het is een hechtepunt, maar het draait uiteindelijk gewoon ordinair yield. Ja, en je moet gewoon zien wat je in huis hebben. Dat je bedrijven daar zien kennen. Ja. Dat is eigenlijk een beetje... Maar wat is een kampioen? Sorry Gerrit, maar wat is een kampioenwurg? Hoeveel? Euro de kilo. Een euro Ja. per kilo? Ja, de rest is emotie. ja. En de rest is emotie. En natuurlijk is mijn kampioen is dat, dat wist net. Wij hadden hier wat hinders verkocht. BNT is bij ons vergaan. Maar Totilas werd bijvoorbeeld verkocht voor $21 miljoen. Wist erbij geweest? Nee, dat ben ik net bij En West. daarom, verhaal. Ik denk Dat loopt zo net? Nee, dat loopt net. $21 miljoen is wel wat te volgen Ja, van dat is Totilas. Dat kan. En als je dat ben al je bij feest dit en bij feest dat. Ik denk natuurlijk dat de kampioen. Wij hebben nog wat hinders verkocht. Wij hebben wij hebben nog een jongen hier is Jimte. Nou, die hebben we nog verkocht, maar die bloot je hier te dekking. En ik denk dat we daar bij de jongen hier goed moeten scoren. Maar daar heb ik gewoon volle vraag naar. En dan mag gewoon op een gegeven moment is gewoon een afweging, emotioneel en financieel. Je hebt een bedrijf, je hebt een berg personeel, dat moet al je betalen worden. Nou, en dan doe je eens wat verkeerd bij. En Maar alles is te cape? ik ga ooit zijn, dat wie toch voor mij bij. En dan mag ik op bij waarom komen. En ik altijd een man, als ik wat zijn en wat net zit, dan mag ik daarop bij waarom komen. En ik heb nou de komers. Ja, Ja, Charles ik heb doet er zijn, net voor. Charles zo net vet. En dat heb ik dus wel oud om dat te zitten. En dat Maar die is uiteindelijk verkocht Ja, van die is in de verkocht. buurt van $21 miljoen. nee, die is van een bedrag verkocht wat ik weet. Ja. Ja, en dat is helemaal net een bedrag geweest wat ik wil krijgen. Ik heb wel uit China volle betere aanbieding gekregen. Maar dan op een gegeven moment hier ik Johannes. Zijn nakomelingen weer, die ik populair ben. Dan zit er maar bloedvoering, ze stellen dekkingen van elkaar. En dan komt de vraag bij een adres waar je heel graag die hinder in hebben worst. Torm is die daar, die hinder bedrijf verkocht en we konden die meesten. En hij is daar naar Tiffany van der Kooi gegaan. En dan staat er iedere herenigd weer met Torben. En ze bent de jaren geboren op het bedrijf van Wiebinga. En ook is het de jaren staan ze op het werkcelbureau. En dat wie voor mij volle meer het geld. En ze zeggen dat is handelspraat. Maar ik heb hem volle judder echt wat tonnen meer verkeer bekend naar China. Nou, daar wil ik hem net in hebben. En hij is gewoon, omdat het gevoel goed is, er daarheen gegaan. Ik snap dat verhaal heel graag, heel goed. Maar tegelijkertijd toen destijds, en toen stond ik daar in de stal. Ja. En toen zei ik van ja, maar het challenge wie echt van die. Ja. Hier Ja. is zo'n emotionele baan, maar dat hinder derde mocht hij eigenlijk net voort. Nee, maar dat is zo. Maar daar best wat groeit in het personeel. Daar best wat groeit in die onderneming. En dan moest ik de keuzes gewoon niet maken. En dan, wat ik van Charles net leuk vond, dat hij op een gegeven moment, hij dekte elke keer meer. En toen op een gegeven moment kon ik niet minder dekken. En daar hier ik het gewoon, dat vond ik net terecht. Want ik vond het zo'n top hengst. En ik vond dat er beter fakte als al die oren die dan meer dekten. En daar worstel ik mee. En dat vond ik echt, daar hier ik een probleem mee. En daar roen ik altijd mee om. En ik denk, daar in Amerika is hij de king of America. En ik vind het een king. En ik denk, hij heeft de king te wijzen. En dat alles maar elkaar, heb ik het toen daar in. Maar ik zeg Eigenlijk, zeker dat ik er oude weer mee werd. Je maar ik dan niet IJzer. Gaat die ooit voort? Of is die net te verkeerd? Die wil je hem net verkeerd. Nou, dus krijgen ze mij aangegaan. Dus ik met Charles is alles begonnen. En je begint een bedrijf en inderdaad, je groeit daarin. En wij zijn eigenlijk iets met eisen wel wat begonnen. Zo. Ja. Dat is ons hinderwest en die heeft ons grut maken. Ja, ons na miljoen. Ja, Maar die wordt dan nooit En, verkocht? Nou, je moet er wel eens een keer emotie mee soms misschien aan de kant zetten. Al is dat heel moeilijk. Want je hebt natuurlijk een hele baan maar ze hinder al bouwt. En dat moet ik om tot zulke prestaties te komen. Ja. Maar je moet er om je bedrijf denken. En je wil op dat plakje blowen. En je wil er graag terug in bij je bedrijf. En je hangt zin. En je moet af en toe die emotie toch een beetje weer verder stappen. Misschien, ja. Slag het dat misschien wat? Want het ja, door. Agen die zei je van alles is te cape en een beetje stoer. Maar eigenlijk is Agen een heel emotionele man.
Maar best wel... Nou, ik denk dat je emotie moet hebben om in het Friese ras te kunnen... Ja, is dat zo? Ja, ik ben helemaal verliefd op het Friese ras. Ik vind jongens nog het mooiste plakje als dan de lach nu binnen en het personeel is naar huis en alles is af voor en ze zijn lekker aan het eten met heer en alles is rustig. En ik ben alleen nog in de stal en dan ren ik een bij het rijtje langs in de hindenstal en dan denk ik er meest van genieten. Dan viel je echt het gevoel waarom je met Friese hinders bent begonnen eigenlijk. En dat dan ik nog zo uitpak, dan ren je gewoon terug je kampioens stal. Ja. in. Maar IJs is natuurlijk een hele goede hingst. Maar ik bedoel, die doet het fantastisch in die tugerij. Ik bedoel, Ja. Dat is wel heel daar maak je bijzonder, toch ja. ook wel iets maar hard dan, denk Ja. ik. Want ik ja, maar op een box zitten, zo, dan denk ik van nou, daar kan je toch haast net zonder. Nee. Maar dat krijg we de keuzes, een bedrijf en je gevoel, je emotie. Ja. Ja, en word je een hinder ook op een gegeven moment oud en dan wordt er ook minder. En ja, word je dat zien, hè? Dus dat is ik keuzes van. Word je dat wanneer dan kom ik een keer bij het punt, dan moet je een hinder inslepen letten. Wij hebben dat hier maar in me, een gezonde dek inslepen letten matten. Nou, ik gun dat nooit. Nee. Dat je de keuze maakt je matten, hè, die hier dan een ernstige blessure, dat kon echt niet goed. Toen ik het moment dat wij het wisten dat zo ernstig weer dat niet goed kon, toen hebben we hem direct door het inslepen letten. Nou, hij hier misschien nog maar dekken in, maar mijn bergpijnstelling, maar dan ben je bij zo gek met het hinder. Daar ben ik moest zeggen, jongens, alle klinieken hebben een jongen, het kennen het, maar dan laat je mislepen. Maar dat is wel, omdat je saffelen met de beestheid, dan had je dat een paar keer in de hier hebt, dan kies je me stoer nemen, maar dan word ik een hele lietse jongen. Ja. Ja, die emoties, want die hinder krijg ik goed geld vanzelf. Ik bedoel, kan je überhaupt zo'n stal runnen als je het alleen nog voor geld doet? Nee, ik denk dat is bij Jim. Ik zei, als het juist weekends altijd beter moeten gaan. En zij neemt dat vind ik heel leuk. Zij neemt dat momentje even dat alles tot rust komt. Hè? En die momentjes die hebben wij maar weinig. En dat zei ik maar weinig. Maar die momenten dat iedereen fut is, het personeel is fut. En dan, ik ren dan vaak met Marieke het fjord door naar de jaren of met de band. Dan ren je maar je cent door de stal. En dan is het puur, hè? Ja, dat is puur. Ja, En dan besef je wat je hebt. Ja. Dan staan die hinders jongen te zien. En fjord is het mooiste moment. Maar dan hebben ze wat honger en dan vinden ze af honger. Maar dan hebben ze niet wat. En dan knagen ze op die brak om en zo. Ja, en dan rent het de jaren erheen. En dan wist hoe het begonnen is. En dat is... Hoe Snow zegt, wij hebben gewoon echt een mooi bedrijf gecreëerd. Dat is dat de dank heeft. Om dat hinder, wat eigenlijk die hobby weer. Ja, dat vind ik geweldig. Ja. Mooi is dat, hè? Mooi op de jaren. Ja, prachtig. Ik kan me dat ik helemaal voorstellen trouwens. Want ik denk dat, maar daarom zei ik het. Doe kerst het zonder die emotie net waan. Of was het helemaal net vol, toch? Dat je matte dat gevoel voor die hinders. Nee, je moet iedere keer de drijfhelm weer naar achteren gaan. En dus maar hinder is het net zo moeilijk. Maar geen woord op vakantie? Nee, dat hoeft om u net hier eigenlijk. Maar wij krijgen ook praten, niet de voorbereiding. Dat wij nooit splitsen zullen. Anita en ik gaan op vakantie. En Jelmer en mijn vrouw. Want ja, er moet altijd een thuiswijs, zeggen ze altijd. Nou, ik zeg maar wat samen doen. En ik zeg, als ze krijgen honger en ik denk, dan ga ik een keer op vakantie. Maar ja, ik weet net, wat doe je nog hier aan? We hebben Jelmer nog net bellen. Nee, ze zei, ik wil met Jelmer vrij, maar we kunnen maar eens nemen bellen. Ja, dat is de telefoon op tafel lezen, dus dat ging gerust. Ik zat trouwens bij daar een klapblokje op tafel lezen. Wat zit er al in, Gert? Ja, en ik ga even de kampioen van verleden, die maar ik al een hinders. Want het is natuurlijk wel eens keer dat je zit 2 stallen en denk van ja, hoeveel hinders hebben ze nu eigenlijk op een keuring? Want ze zijn belangrijk. En ik zag dat Anita, die komt dit hier met 4 hinders op een keuring. Waaronder natuurlijk Jurre en ik de IJzer toen hier. En Agen er mij 5, die zou eigenlijk maar 6 wezen matten. Maar hoop met 6, hè? Als er een paard van het jaar wordt, komt er, hè? Dus ja, ik reken op 6. Ja, ik reken op 6. Maar dan komt er net op een keuring, maar dan komt er wel, dan kan een bosje in. Ja. En je mag in je naaien, Hielke, en door als 2 naaien kannen en jemte. En dan neemt ze die jemte al, want die has net zelf vakt. Nee. Die broek nog in je bij hem steen en dan gaat het voort. Ja, daar heb je een berg vraag naar. Maar ik vraag in de vakkerij, dus dan ben ik tot een compromis kom. Hier in je dekken. Dat is voor de naaie klantje, maar ik altijd advies aan. Als hij naar het boeteloon gaat en hij komt net tot voldoende jongen, dan wordt er hoeveel weer wordt er ook op afstammelingen. Nou, dat willen we net. Dus wij zijn jongens, we letten hem hier en hier. Ik heb een bergklanditie. Dan dekken we er niet mee. Kepen wij wat jong en dan kunnen wij hem voorbereiden op een naaikommelijke testen. Nou, en dan gaat het naar verder. Dus ik denk dat er een sneu goed chill heeft, dan weten de meesten dat er voor de eerste en voor het laatst beschikbaar is. Dus dat zal wel een run worden. Ja. En dan gaat Kanen, ik vanzelf. En Kanen gaat zelf vak. Dat is ook wel bijzonder. Ja, dan hebben we het door ik, die het Marieke vak. Ja. De vrouw die doet de vakkerij. Zeg nog in de microfoon. Nee, maar dat vind ik wel eens wat lastig. Dat bedrijf, en dat is, daarom vind ik het leuk dat Anita hier zit. En misschien hier Marieke hier, ik moest een keer zitten. Maar ik ben natuurlijk een beetje het gezicht van het bedrijf. En dan zit ik altijd in de boekjes aangehokken. Maar het is de familie
familie eigenlijk maar. En als je familie er net achter staat, in deze tak van sport, dat jouw cycle dan kind gewoon net. En Marieke die doet eigenlijk die fokkerij. Ik moet hoe daar bergfysiek werken aan. Dus zij doet dat, dat de Mary Smietenmatten, dat hele stukje doet zij. En zij kan ik vong. En nee, daar is zij bij geweest. En dat is voor haar nog volle speciaal als voor mij. Want zij had hem eigenlijk uit de Merriwell looked. En no shit, zij hem daarnaast nog hier kunnen rennen. Dus Ja. haar mooiste hier en haar mooiste jonkje in de baan. En wat was er nog meer? Ja, het is je hobby, het is je leven, het beheerst je leven net natuurlijk. Maar jongens, het zet toontje zet het allemaal alle keuringen en dan sneur natuurlijk het kampioenschap. Hoe dreig is het nou om je hinder daar te krijgen op sneuren? Hoe dreig is dat? Nou, net zo moeilijk auto pakken en opladen. Nee, dat snap ik. Maar dat hele traject daarvoor, voordat die uiteindelijk daar in actie komen mooi. Ja. Traject dekjes. Oké. Nou, je begint met valtje, wat ik krijg zo. Marieke met hem er eerst uithellen. Ja. Ja. En dan moet je hem opvakken. Nou, dat kost het 2 jaar. Dan moet je een plakje ziekje waar ze dan binnen kunnen staan en simmers boeten niet lang kunnen staan. In groepsverband. Dat is dan met de hierste staan natuurlijk. En dan hel je ze maar 2 heel hel je ze eruit. Het einde van het seizoen dat ze boeten staan. En dan ga je ze zien wat voor groep je hebben, wat je ophellen hebt, hoe ze ervoor staan. En dan beginnen de selecties en dan helaas de afvalrondes. Ja, dat is natuurlijk zeer appealing. Want van al die afvalrondes, hoeveel hinders werden er aan zijn keurt? Fjouwer. Fjouwer. 4 de laatste jaren. Ja, die blauwe oer. Ja, uiteindelijk. Die blauwe oer. Ja. Van het totaal? Ja. Nou, we beginnen met, ik denk uit Longenwaai, dat is maar 600 begint, 600 in totaliteit. Tenminste, had ik dan een beetje een minder, dan is het dubbele, was het Longenhellers, dus de helft. En daarvoor stuk nog een stukje natuurlijk. Ja. Hoeveel valtjes worden geboren? Hoeveel van worden geboren? Dus daar werd al in geselecteerd. Hè? De minste van die we verkocht, of de beste soms om het geld werd die ik wel verkocht. Maar hè, wat wij, de toppers die willen we gewoon zelf houden, of die doen we mede-eigendom. Nou, dan als het wel een heel erg wat zij zei, dan wordt de eerste selectie maken. Röntgenfoto's, sperma, et cetera. Nou, en dan bloedvoering, ruggesteldheid, beenwerk, het hele gebeuren. Nou, en dan het werk, waar ze werken, bij ze lui, altijd van die lui hinders binnen, ja, die nooit de test erin. Dus ze binnen heel die rondes. En uiteindelijk werden er maar 4 van dit die dan een keer zo goedkeurt. Maar ja, dat is een hele grote afvalrace, maar dat maakt het ik zo mooi. En ik denk dat het ik zo goed is dat er in het Friese raas heel goed geselecteerd wordt en dat er uiteindelijk maar weinig goed kunt worden. Hoe is dat er beginnen, hè? Want die 600 beginnen we, maar uiteindelijk bloot het 4 uur. Ja. Ik bedoel, al die teleurstelmomenten, of valt dat daar? Ja, maar die teleurstellingen die ben goed. Maar dan is die vreugdemoment wordt nog uitbundig gevierd. Hè? Dus dan wordt eerst het nog meer was het herst. Als je dit hierheen bij 2 goed kunt henken, dan zat iedereen geluk. Maar de jaren dat wij een heel soort goeien hier en dat het net lukt is, die winnen er. Dus dan... Ja, ze zeggen net wat ervoor zit. Nee. Hè? Hoeveel er afvallen binnen van die Nee. 2 oorblad. Nee. En Gerrit zei niet, kreeg gewoon op in reactie op de stelling van een kampioen die trainen net, die werd gewoon geboren. Dus Ja, maar dat komt omdat Gerrit een hele beste man is, maar geen eerste man Zijn is. antwoord kwam krijg ik wel heel let, hè? Dat laatste Ja, antwoord. dat- Ja, ik wil wel even uitlezen naar er mijn komt derde nou een nuance, reageren. er komt nou een nuance. Nee, maar wel even uitlezen. Het is altijd een beetje net in hem had, dan krijg je het dringend uit. Dat bedoel ik er eigenlijk mee. Ja. Als zij dat van nature net had, dan krijg je het ik net optreden. Daarom zei ik eigenlijk van, Hey, hij werd geboren. Klopt, maar een grote voorbeeld is Jurre. Ja. Toch? Die werd bij hem 4 keer kampioen. En bij een oren waren er net hier zo wezen. Dus ik bedoel, trainen zit er wel in. En dat zijn DNA goed is blijkt, maar het overtuigende beste nakomelingen. Dus ik denk dat ze hem de eerste keer mist hebben. Dus heel simpel, het zei is van, als er net een goede trainer voorkomt, dan kan het wel helemaal misgaan. Ik denk de promotie, het is net alleen trainen. Het is promotie op het goede moment, het hinder aanbieden, leren wachten. Ze komen als 2 heel erg het loon uit. Maar dat ben ik nog, die doen wij een ILET of verkeuring. En ik weet gewoon, Jelmer en ik, die hebben privé ik volle contact. Maar die weet ik dat er soms gewoon een hier wacht dat het dan meer resultaat heeft. En die ken dat ik. Maar dat ken ik omdat je een bedrijf erachter hebt. En gewoon in die begint, die gaat direct met je hinderken naar de keuring, maar die wil ik die staatmaatje. Dus die ben gretiger. En omdat wij al gerenommeerde hier op stal hebben, dat geldt van Jelmer en voor u, Had je in het Leeuwen? dan blow je gewoon even rustig wachten en dan breng je hem uit in de sport. En dan heb je het hele netwerk om je heen. Dan krijg ik een vraag van, liet ze de opvolgers meer kongens als grotere. Maar ik denk uiteindelijk
de connecties die je hebben en het netwerk wat je hebt is natuurlijk van een grote staal groter. En de teleurstelling kan ik makkelijker opvangen worden. Dat is gewoon zo. Ja. Ja, dat is trouwens, was even zeiden door mij hartstikke goed. Ja, want ik had er geen verstand van. Hier hebben we eigenlijk Henk Dijkstra voor vanzelf. Ja, die hier ik zit, maar Henk kan helaas er net bij op zaterdag. Zaterdag. Daar is vriend hier gewoon hele beste opmerking. Ik heb mijn dochter het vaak aan, maar je zit er dan en dan zit mijn dochter dat de Muppet zit er direct bij. Maar daar is altijd wel een opmerking hoe zou dat netjes door Arjen om mijn zwier liever giet of hoe mag dat Een beetje het Rubens type. Ja, maar daar is me wel geïnspireerd. Ik ben 10 keer oud van. Dus daar dank ik dan toch om die opmerking. Ja, nou, heel keurig. Ja, heel keurig. En het is nou clear of het is gewoon terug? Nee, we zetten kalm op terug. De vrouw die wil, ze zegt een foto dat ik 18 ben. Nou, daar was zij in, maar ik zeg... Je wint de beeld nog, de waarom zien dat wij dan ik altijd krijg van hier te kunnen. Dat is kunnen. mij ook nog op jonge leeftijd. Daar is vroeger nog bij de stage rond. Toen ben ik al sneller, toch? Ja, en hier stik wat oors om. Ja, dat hier met de meisje dat het voorbracht. Ja, precies. Wiet klaait al, hè? Wiet klaait al. Of hier heeft een speedo aan of zo. Van die verticale strepen op. Heb je een keer maar met een kleren shot. Oh ja, oké. Het lijstje zagrutje. Dat was een pakje met verticale strepen. Dat klaait mooi al uit. deze erotische verhalen, ik weet dat het wel geschikt is voor de jeugdige kijkers. Ja, ik kies Bob Belly, hè? Kan je niet opnemen. Maar even net, hij zei als het raar zei. Hé jongens, even... de verkeerde kant dit keer. Ja, die gaat helemaal de verkeerde kant op. Nog even hoe Jurre, daar zien we het ook over. Jurre, want die skrek zei eigenlijk van, ik hoop dat Jurre misschien wel kampioen wordt. Dat zei dus toch? Ja, wat zeer opmerkelijk is, maar hij heeft wel 4 keer kampioen geweest. 4 keer zo werkelijk uniek wezen. Hoe krijg je hem dat van elkaar? Rustig blowen en gewoon doen hoe het was ik doe. En net gekke dingen doen. En in je hier sluwen. En bij Berry de natata trainen. Ja, maar zit het erin een 5e keer? Het moet kennen, ja. Het moet kennen. Ja. En wordt Jurre dan, want dat wordt wel zijn, echt, hoe je het trekken weer, Jasper Trijs, de Messi van de Hiensten. En komt hij dan in diezelfde categorie? Had hij dan natuurlijk nog nooit, er heeft nog nooit een hinder geweest die het 4 keer kampioen was. Ja, het is wel heel bijzonder werden. Nee, maar we proberen er nog maar een stakje voor te staan. Dan geef je net samen mee akkoord. Nee, maar ik vind het wel een hinder. Waar ik altijd wel achter dat er kampioen wordt. Hè. Je herkt wel eens een keer dat je er net helemaal in de beredenage van de jury mee eens wijzen. En dan krijg ik een vraag, is het eerlijk of net? Ik vind het wel eerlijk, want er staan 3 juries, dus je mag ervan uitgaan dat het eerlijk is. Maar ben je het helemaal eens, dat is een heel ander verhaal. Ja, maar jurysport is per definitie subjectief. Ja, nou, maar dat is het. En maar dan, ik vind dat je er gewoon... Je maakt je er bij Deljan. Maar ik ken altijd er wel mijn leven wat Jurre het is. Ik vind het heel... Hij is wel eens een keer hoe christelijke lelijk west. Ja. Ik ben flink hier. Ja, dat wist dan nog wel. Ja, ik ben flink hier lelijk. Daar ben ik heel eerlijk in. Ik ben in die datij oud. Ik bedoel, dat zit ik achter de schermen, voor de schermen. Ik vond flink hier Johannes gewoon de algemeen kampioen. Klaar. Ja. Dat hij toen zijn voor de camera. En daar steen ik nog achter. Had ik Johannes vergeleken met de Heers die toen kampioen waren. Herre. Maar de Hengst die toen kampioen waren. Herre 4-12 jou. Ik vroeg het er nog even niet. Ja, Herre van kampioen. En dan staat Johannes daarnaast. Ja, dan vind ik Johannes het completer. En dat zei ik toen. Hè. Kijk, die jonge Hengst doen hartstikke best. Maar ik vind Johannes in het exterieur en alles. Het is een exterieurkeuring. Dan vind ik die volle completer. Maar wij dat dan uit blik en dat is toch lelijk best? Dat is net leuk. Dat waar me nou iets vragen door een collega van die, dan krijg je eerlijk antwoord. Ja, maar dat is het dan echt. Dan kun je er wel bij ja, natuurlijk. En dan ben ik. Dan is het niet voor de hassers. Nee, nou, ik heb wel eens even een keer. Vriend hier heb ik wel eens een keer trouwens even bij de tuchtcommissie zitten. Maar dat is ik al even oplost. Dus, maar ik zie het dan op dat moment en dan soms net goed. En dat wordt wel beter als de ouder wordt. Maar ik ben net in die dan achter de rechts zit in de jury. Ik doe wel als de jury de baan komt, dan het gesprek ondergaan. En ik denk dat ik maat altijd maar in respectvolle manier is. Maar wat ik zeg is, op Jurre hebben om te komen. Ik heb me er in Jurre altijd 70% is beweging. Ik vind dat Jurre gewoon een locomotief is, een krachtig achterbeen heeft, een goede stap heeft en een echt Fries kinder is. Als die 2 daar op die foto van Vlien die staan, dan staan er gewoon 2 hele mooie Frieske en een beetje gelijkwaardig hinders. En dan ben er altijd links en rechts lietse verschillen. En dan ben ik altijd blij dat Johannes bij mij staat en Jurre bij Jelmer. Ik ben dan nog meer Johannes fan van Jurre. Maar ik vind dat wel hinders die heel dicht bij elkaar liggen. Ja, maar je zou dus niet kijken van voordat Jurre bij Jim kwam, toen hier er helemaal niks. Hè? Nog. Jim hebben echt kriegen, staat hij nou is.
Wat heb je hem dan oorsdien? Ik wil eerst wel even zeggen dat het wel heel aardig zijn is al even terug agen. Ja, toch? dat is Als collega. hartstikke Ja. lief. Hartstikke Ja, lief. maar wat ze eerst maar je zussen kennen. Ik bedoel, het is haar. Ik heb heel veel respect van Jurre. En oorsom weet ik, Jim, met Charles, wie dat ik altijd zei. Jongen, fijne collega's. En met Johannes bracht het, dus ik niet Ja. normaal. En dat zie ik Als, altijd. Zien nou, voorbrengen, dat is Reiner. Dat vind ik altijd leuk. En dan is er van Zimmer weer dan met een Johannes. En dan weer een Johannes erop de Reiner dan. En dat is leuk, dat dat onder elkaar ken. Ik bedoel, dat ben wel. En dat is heel leuk. Wij kennen elkaar van jongs af aan. Jelmer het vroeger bij ons draaft. En dat je nou beide stal hebt. En dat je respect voor elkaar hebben. En op het moment dat we in de ring binnen, dan willen we graag dat elkaar hinder wint. Of dat u eigen hinder wint, dat ik het zo zeg. Maar als het oor het is, ben wij de eerste die elkaar de hooi aan kennen. En als ik het net win, dan heb ik het liefst dat Jelmer het wint. Maar ik had er wel een vraag, want daar hebben wij het in het commentaar ik wel eens over. Ja. Van, Jurre had natuurlijk al een aantal keer een kampioen geweest. Johannes draait al een aantal jaren mee. Ken dan bij zijn zuren misschien een rol spelen. Ja, maar van, dat wat vindt misschien hij toch toch, niet? Dat het toch vindt even hij een toch orde komen. Ja. Lindy hier had dat het best, net voor mij. Dat het gewoon dat ze graag graag een jongere. een jongen heeft. Ja. En ik bedoel nergens net om. Die van Flint hier apart de beste bak. Ik ben net zo goed in herre. Dat vind ik een apart mooi hinder. Raas erover. Maar ik vond Johannes Flint die beter. Dus, Ja. maar ik vind dat wel degelijk een best hinder. Maar dat Even zoeken naar de is beelden, mij jongens. natuurlijk, Misschien speciaal voor Agen. Dit is dus Herre, hè? Ja. Dit is Herre. Ja. Ja, en Herre had het verleden jaar echt wel heel fantastisch dien. Hè? Dat was natuurlijk voor hun ook fantastisch mooi. prachtig. Het is een En debutant, een hè, wie is? debutant. Debutant Ja, en- heel bijzonder. Ja. Nee, maar goed. Gewoon goed. Maar dan heeft een beetje het idee dat de jury dan misschien wel zoiets heeft van we willen ook eens een keer een oor hier Tuurlijk. En kampioen. dat zou ik mooi zijn. Maar ik denk dat wij dat... En je maakt het wel vertjen. Wij willen toch ik wel heel graag. Ik denk dat Anita, dat ik graag wil dat hun jonge Jurre nou weer hegelstiet zijn heid. Maar Maar vind jij maar hebt het eigenlijk in de vakkerij, Ja, hè? zei Ja, jij toch? dat? Ja. Ja. Maar Ja. vind maar iemand die weer beter is dan Johannes, hè? Van Johannes ben er nou ik al zwaar goed kunnen. Nou, Fouke, Ouwet, maar ze zijn nog net kampioen geweest. Dus dat betekent, misschien komt het nog, Johannes maar dat vakt geweldig, hè? dat Johannes nog beter vakt. En is als de nijkommelingen. Nou, dus ik hoop dat maar ik hoop in je ding. Ik kom hoor hier weer maar een koppel Johannessen. Dat er eens in je komt die beter in de huid is. Maar ja, En dat wil je allemaal Jordi graag. krijg je ook net beter als hij huid. Nee, maar dat bedoel ik. Ja, Dat bedoel ik. ja dan Nee, zeg dus je hij toch, is er ja. wel. Dus, Ja, het is wel uniek, hè? Dat is, wat dat betreft. Maar hij vakte wel, hè, Ja. Johannes. Dat heel goed op een nijkommelingen. 100%. Ja. Maar ik denk dat dat voor jou maar nou ook uniek is. Maar Jurre te komen en maar jonge Jurre op Van Stienstation. En dan riest dat hier bij dan hè. Maar Charles en Johannes, daar riest erheen. Maar de heid en de nijkommelingen. Dat hebben wij dan nog weer met Ulbrand. Ja, wij hebben Ulbrand mee. En zien twee jenigste goed kunnen zwanstem bij mij op een vrachtwagen op bij ons. Ja, dat is toch geweldig. En de jenne het Marieke nog vakt. Nou, geweldig. Is Hielke, Ja. is Hielke van Jurre? Sorry? Hielke die komt Ja, nou... ja. Ja, dat is die van Jurre. Jesse, ja. Hoe bijzonder is dat voor jou? Want van Agen weten we het nou. Maar hoe Zeker mooi heel is dat? bijzonder. Daar ga je voor. Hè? Dat de volgende generatie het stokje hoop je direct weer uit te nemen. Dat je bedrijf ik terug in gaan. Ja. Ja. Dat je- En dan Jurre een keer verkeerd bij dus. Jerk wel een beetje. Ja, wie weet, hè? En dan hebben we misschien wel een Maar dan, gegaan. Hij is toch uit die app, maar dan begin ik even... Ja, toch? Dan ben je toch wel een gegaan, denk ik. Borst je heel spreken van de hengst, maar dan keer ik hem meer. De robot of zo? Het is Ja, een weet ik niet, veiling. maar ik ben wel fan. Nou ja, dat is wel heel erg. niet. Ja, Ja, maar laten we beginnen. We beginnen bij een ton. Nee, dat is te kwaad. Ik denk als het bij zo'n hengst sowieso met een ton of jou beginnen moest. Oh ja? Ja, zeker. Zeker. Dat zijn normale bedragen voor ja, een als hij mij top. nou voor verkeerd bewoont, dan denk ik wel dat ik... maar ik zet het met jou, want zij je net zo van de bedragen. Ze Nee. wil wat reed. Maar Ik niet. ik zou jou jou. maar in Maar je begint, het e-prijsbod is voor jou een ton. Nee, ik vind dat je maar respectvol bad voor zijn hinderkomen. Ja, maar voor jou een ton is wel respectvol, ja, of ik vind niet? het respectvol. Maar ja. dat is de bierder. Ja. Je bent Ja. Is voor jou het een respectvol beginbod? Ja, ik bemoei me er nooit zo vol op. Is het respectvol beginbad, Vreta? Een beginbad, Een respectvol. beginbod. Ja. Ja. Toch? Ik beter daar beginnen dan nog leger, toch? Ja, dat kan mij ook. Nee, maar wij hebben natuurlijk, maar hier is wel eens dat mensen een onrespectvol bieden. Dan zit ik altijd geen interesse. Ja. Nee, ik vind altijd, maar daar hier Riemen van der Velde zei bij Jervin altijd van, was nooit bedragen nemen. Nee, dat is nog beter. Nog met het beter. Als hij hem graag had wil, Ja, maar Ja. ik... komen mij heel Dit goed ze maar bod. komen, ja. En, Ja. en Dan nooit denken wij er dan wel naar. Ja. Precies, en nooit een chimpot doen. Hè? Hey, eventjes bij de jury. Hè. Waar let nou sneuren die jury vooral op? Want je hebt misschien wel in de gaten, ik ben een leek, ik heb geen idee. Die hinder show er al je prachtig uit. Maar waar let de jury nou echt op? De mooiste aanjager. Wie is er dan? Ja. Dat denk ik Maar wel. dat bij die man. Nou, dan Dat is 15 kilo kwijt. Ja, dat is 15 kilo kwijt. Anita, de Nee, vraag... Bijzonder. Ja, ik ben even perplex. Sorry. Nee, waar let de jury op? Ja, op het hinder hoop ik. Ja, gelukkig al, ja. Op bij het hinder. Ja. Ja, Waar let op de het jury bij het hinder op?
Ja, dat zijn meerdere dingen. Hè. Het is Wat is het hele belangrijkste? totaalplaatje. Wat is het belangrijkste? Wat is het allerbelangrijkste? Nou, Een paar belangrijke dingen, ja. ja, hij moet als een Fries eruit zien. Dat ben je al hier, toch? Ze zeggen er al hier uit Friesland in de Zuid. Jongens, kom eens Dirk net. Nee. Nee. Ik heb er nooit een persoonlijkheid, jongen. Bewegen. Nee, dit is een stukje uit hetgene wat de Fries eigenlijk al je kent. Hij kan op concours komen, maar nu is het natuurlijk hier de keuring. En dan we ze keurt op exterieur, hoe ze het eruit zeggen. En dan hij natuurlijk richtlijnen waar de jury op moet letten, waarom die goedkeurd is. En Ja, maar welke richtlijn? Dat vraagt er. Dan moest Ja. nou eens even een leek uitlezen. Ja, precies. Een Waar leek. erop letten wordt. Dus ja, wij weten dat al even. Maar die Oké. leek, die nog luistert. Ja, precies. Waarom wordt Jurre Fjouke kampioen? nou, hij is heel sterk in zijn beweging. Hij heeft een sterk achterbeen. En wat hij zei het dan? Sterk, continuïteit. dat shot er gewoon sierlijk uit? Is dat het? Of? Nee, het krachtig achterbeen. Krachtig. Hij zet zijn achterbeen onder het lichaam. En hij is natuurlijk, hij bloot stabiel. Er zijn heel soort hiersten, misschien een keer daarop letten, sneuren. Dat het eerste rondje, dat denk ik, jeetje, dit is deze die kan wel dicht in de buurt komen vanmiddag. Dat hij direct nog een keer moet. En dan is de kunst om dan die energie, dat hij die kan behouden voor de volgende rondjes, als hij dan wat terug maakt. Maar dat is juist gelijk van, dit is een hele goeie. Dat is juist ook gelijk. Als hij in de ring komt. En die, Ja, en je hebt natuurlijk zelf je eigen voorkeur waar je op letten is, maar waar je graag zien maaien in een hierst. Wat juist dan heel graag? Wat juist Nou, heel ik graag? zou graag dat smoothie neem ik het altijd vaak. Dat atletische is maar. Ja. Ze lekker Ja. soepel bewegen. Ja, lekker los. En op hun plak is maar al kunnen beginnen. Dat ze net 4 meter nodig hebben om op gang te komen. Dat Ze, ze gelijk gelijk, gewoon, ze Ja. beginnen te draven en het is gelijk... dat moet ik graag zien. Ja. Dat Hij ze, wordt dat ze de natuurlijk kracht hebben om op hun plak al om te trainen. Wat natuurlijk ook wel grappig is, ik bedoel, al jaren en het is een hartstikke goede dienst en dat leren mij om kampioenschap, maar wordt geen kampioen, dus na of jou en jongen 2. Die zit er altijd bij en dus hij had een geweldige fanschare op het tribune, er gebeurt er altijd wat. Tegelijk die er dan nooit algemeen kampioen worden. En ja, een van de dingen die daarna zijn wordt van zijn voorwerk, zijn voorbeen, ben fantastisch om te zien. Ja, we hebben hier de beelden, hè? Dit zijn de beelden van Naan of jou en Jochen 2. Ja, apart. Excellent hinder. En waarom is dit apart? Nou ja, het voorbeen die laat hij gewoon heel voort. Hè. Hij is juist de knibbel, dus het middenpunt van het lengte. Hè, als de jelve, het voorbeen zit de knibbel. Die laat er heel mooi vooruit. En dan scoot hij eigenlijk nog eens een keer de 10 naar voren. Dus hij maakt het een hele ronde pas. Nou, dat is juist nou ook heel mooi in die slow motion, dat hij dat voorbeen heel mooi fut zet. Nou, en ik vind hem op dit beeld achter ik heel goed ontreden. Dus op een gegeven moment wil ik wel eens wat zijn hoe een hinder dan dat de concurrent dat zei, of weet ik, of op een moment dat er dat net doet, maar je juist hem gewoon heel goed aantreden. En bij hem ja. zit het in de sport ik waarom, hè? Ja, ik Dan vind liet het ook Nana zien. goed hinder. En misschien dat hij ietsje behendiger is dan de eerste Jurre en Johannes dit. Misschien is dat het. De eigenaar vind ik al leren dat er of met de dat de kampioen worden maakt, is hè? natuurlijk strijdbaar en dat mag ik. Maar waarom is hij dan, als je hem al eens zei van, dit ziet er echt heel mooi uit. Ja, Waarom maar is hij dan nooit kampioen geweest? Omdat er het exterieur ik mooi om wordt. En soms krijg je in die finale, wat Anita krijgt uitluidt, een hinder met balansen. En soms in de finale misschien gewoon krijgen wat te gek wordt. En als het nooit hinder is of het voorbrengen, het moet altijd crack passen. En als het dan crack even net goed gaat, wat de crack zei, Jurre, en dat is maar Johannes, ik zei, want ik zou mijn eigen hinder hier ik wat meer promoten, want ik had hier ook die Ja, hij is alleen maar weer jurren. maar dat is maar Johannes, ik zei, hij zou beginnen. En wat zij bedoelt is van direct het eerste pas van het achterbeen, direct onder de massa, dat het achterbeen zich beweegt naar de buik. Dus dat hij hem ondertreedt en direct goed start. Ja, en dan is het al een hele lijn. En dat het voorbeen en het achterbeen, dat in verhouding is. Dus dat hij net voor een hele grote pas maakt en achter net. Dan is just gewoon... En het hele lichaam gebruiken. Ja, het lichaam skoft Komt omheen. omheen drukken. Ja, dat ben je van die dingen. En de rust bewaar ik kennis. Johannes, daar heb ik dan gewoon heel veel vertrouwen in. Dus dan list hij net gek, maatje. En dat is maar niet ik, zeg maar jou. Maar wij staan heel rustig in de baan met die hinders. Want door wist gewoon dat ze 4 komen. Ja. Nou, even naar die, Maar ja. ik denk dat ik even. Wij weten nou dat er een hoop hinderninsleerververs en maar echt leken zitten er zaterdag weer voor die short aan mij. Hè? Ja. Die hadden natuurlijk net echt verstand van. Maar neem nou eens 3 of 4 dingen waar ze om denken, maar dan kan ze zelf een beetje mij denken wat een goed hinder is. Regelmaat. Regelmaat. Ik schreeuw het even op, ja? Ja,
Regelmaat. Ja, regelmaat. Nou, dus daarboven zegt even de ras, maar daar begint het maar. Dat hinderom komt. Ras, regelmaat. Ja. Uitstraling. Uitstraling. De hele totale plaatsie. Nou, Ja. die drie dingen, als die heeft. En dan het volhouden. Hè. Dus is er het tweede rondje, sluit hij dan nog goed aan. Hè. En daar is wel eens de status goed. Dus behoud van regelmaat over de 2 rondes. Nou, als dat al je wat heeft. Ja, dan En ben er maar een paar hinders die ik in onmerking komen. Daar mag je heel eerlijk in wijzen. Nou, neem de favorieten eens op, jongens, hier om tafel. Oudere hengsten zul ik dan even doen, want dat is voor mij moeilijker om te zeggen. Ik zit bij de oudere hengsten. Het timing komt bij de oudere hengsten. En hier maar heel veel jeugd. Ja. Raas, goede beweging. Hoop dat het nou de tweede keer ik doet. Want dat is bij mijn handbal eens een keer zo. Dat er meer als al het kruid verzet en middies. Het leest, maar die tip ik toch. Ik tip Er is trouwens maar in je timen? Ja. Oké, dus ik hoef er geen getal achter Hij te moet de zetten. getal wel op zich. Ja, zie je er een getal op? Nee, maar Maar, 4 of jouw Nee, volgens alles mij. komt maar 1 keer. Nou, en oké. Jurre, nogmaals, her ik bij de favorieten. En ik her Ulbrand als outsider erbij. Die komt nog voor het Ulbrand. eerst. Ja, die is... Ja, krijg ik een heel mooi filmpje van Sjoen. Ja, nee, maar Ulbrand doet goed in de vakkerij, maar die is zo'n gewoon ik nog goed. En ik zeg dan Menne als outsider er toch even bij komt. Ja, is Verhuizen van Hengstation. Ik ken Charles de Boer, top collega, is gebrand, het hem ervoor. Ik had het van de week maar bellen. Hij zei het gaat gebeuren. Dus ja, dat binnen voor jou jonge ouderen. En van die jongeren hier is het wat meer dan daar. Ja, en Tijmen wie er natuurlijk verleden die net bij. Die is 2 jaar in kampioen worden voor het eerst. Maar die weer er verleden die net bij door een blessure. Dus die er nog weer Nee, bij. Tijmen wie er flink die. Tijmen die waren die weer erbij. Mathies wie er toen net bij. Ah, Mathies. Ja, sorry. Die wie kampioen 2 jaar in. Ja, en die is er wel weer bij geweest, maar die stiet toen wat in de middenmoot. Dus, maar Tijmen die schoot nooit terug. Die had de oudstammelen Schiller, die schoot nooit terug naar de ouderen. Dus er komen altijd het kampioenschap oudere jongeren. Er komen nog een paar van de jongeren bij de ouderen. Zag ik zitten. Maar ik Dus zie dus verkeerd, Tijmen, want Jurre, Mathies... Ulbrand en Minne. En Mathies neemt net. Mathies neem ik net. Nee. Want ik had het eerste stukje, die fjouwe ding. En er binnen een paar dingen, die vind ik dat het net het. Dus ik Wat had hij dan het? Regelmaat of iets zelf zinnen. Zelf, ja. Je bent ook de punt nog. Je hebt ook de punt op terug. Dus- En volhouden, hè, goed volhouden. Dan de jonge hingsten, Anita, want daar wist je ook een heel soort van. De favorieten bij de jonge hingsten? Ja, dat is natuurlijk altijd spannend. Die komen natuurlijk voor het eerst, de echte jongen hier, die komen natuurlijk voor het eerst Ja, maar Dobe is een kenner. in de Skyward. Want Dobe is daarom zit je hier op tafel. Oh. Ik wil minimaal 3 namen. Oké, nou dan ben ik eerst met die van Nuus. Ja? Die hier onder het lijstje Ja. zit. Oh, dat weet Gerrit met de naam. Pak hem maar even bij. Dat is de eerste. Restje ze? Hier, dat is hier, die. ja. Nou, dan doen we de laatste. Hielke. Ja, Dat is Hielke. maar IE. Nou, dit is Ja. met Hielke, IE. maar IE. Ja, Oké. 24. 24, Ja, ja. 24, ja. Ja. Ja, precies. 24. Hielke? Nou, welke hebben we dan? Oh ja, we hebben een collega die heel goed voor ons praten. Ja. Dus dan Nee, ging maar ik dan van moest de... praten, praten voor de hengst. Ik zit je net, daar heeft de hengst jongen, die jonge hengsten. Dus net elkaar naar de moeder praten, vind ik Nee. weer. Wij zitten hier om eerlijk antwoord door die Friese kinders die aan. Dus Thomas gewoon je eigen favoriete traaien. En dat minder net bij zitten, dat hindert me niet. Maar dat komt wel achter me sneun. Ja, nou, daarom, ja. Dat komt wel achter. Nou, kom maar op dan. Nog Oké, 2 namen. even zien. Welke, Teun. ja, en Gossen. Die Gosse? had ik bij, toch? Gosse en Teun. En, Is dat wat? Jimte. Scroll die ik dan maar bij die en jongen. die oren, die... Welke Eens even oren? op Die zoek. zwarte? een van die naaien. Ik zie je mij, hè? Oké. Welke naai was de Is het- afstamming? Ja, het vermaan die ik net. Die mennen? Is dat die net? Ja. Ja, de Ik denk mennen dat van die Vermaan. ik denk dat die nog ik nog wel... Ja, maar... Van Van Manen. Ja. De Gerben van Manen hebben je nog niet in de scootje, Giel? Ja, Vermaan, daar heeft hem hier. Oh. Ja, wie de krijg. Ik ben ja, die. Die. Ja. Hoe heet die? Jorke 4-3 was Nee, op je door, steen. door. En Hilbert 4 Ja, van Jorke, jongen. Jorke, die bedoelt. Ja. Jorke. Maar die hoeft er net bij te zetten. Nee? Nee. Er stond nog een aanvulling? Ja, maar ja, daar is Nee, komt maar bij. ja, Welke ding stond? Ik moet de treien hebben, maar er is nog een paar afvallen, jongens. Ja, Ik heb Hielke, Gosse, Ja, maar het is Teun, niet een lijstje, maar je hebt Ja. en kan. Jinte en Jorke. Ja, die Ulbrand, of de Inje Ulbrand, dat is die Torben, toch? Ja, Ulbrand Torben. Kanne, dat is Kanne. Ik vind het nou een beetje Ja, ingewikkeld listje nee. worden. Ja, Ja, we het is weten een het niet. ingewikkeld liedje. Is ja, nou ja, Maar, goed. Maar ja, dat is natuurlijk het leuke denk ervan, dat toch? Ja. Ik denk dat, daarom joeg ik natuurlijk heel slim de jonge hengsten dan haar. Omdat ik vind dat daar volle meer keuze is. Dus ik die heel Hey, slim. hij is ook Ja, een maar de jaren oudere jongen. hingsten maar. De oudere hingsten is gewoon, het binnen Dat de is peer gewoon wat hingsten. makkelijker. Nee, maar dat is iets makkelijker. En het is een verrassingsbeeld van die jongen Ja, hier. een verrassingbeeld. Ja, maar ja, shit, dat hij weet is je dan Gossen. Wij zijn natuurlijk heel eerlijk bij de kampioen van Flintier. Die zetten we net eens op een lijst. Dus het is belachelijk van u. Herre. Ja, eigenlijk Maar wel, dat ja. misschien zou het iets, maar ik vind dat het er wel op maat. Maar daar is de keuze
groter. Ja. Die oudere hinders, er zijn toch een heel soort hinders die hebben wat meer sliet. Hè? Die worden ouder, dan ben ik oudere hinders. En dan is bij een heel soort wat sliet en de duurzaamheid die er net is. Dus dan is gewoon bepaalde hinders, ja, die toch het heel leuk, maar die kunnen net meer in aanmerking komen om kampioen te worden. Die jonge hengsten, ja, daar is die keuze voor de jury volle groter. Dus daar komt ik best wel vaak de algemeen kampioen uit. En uiteindelijk zal dat ik matten. Alleen Jurre het bewezen, hè, als ouder hinder en Johannes, dat die de jonge garde dan wordt vaak de slim oude is. Ja. Hey, nog één wat oors. Wat niet gek zei ik al van Jasper Trij, saai. Meestal begonnen spontaan te goalen en te screamen. Werd ik eigenlijk net wel. Komt er weer eens een nieuwe Jasper? Eerder toch al? Eerder die er al? Ja, die ben er toch al. Daar is de krijg Jurre, Johannes. Jurre en Johannes, dat binnen een nieuwe Jasper? Ja, wat natuurlijk En dan extreemmatig nog even meer van dit tijdperk. Nou, Jasper weer natuurlijk top. Ja. Beweging en alles. Maar ik denk als een Jurre is en er zit natuurlijk een Jasper mem achter. Hè. Dus bloedvoering hier. Jasper zit in Jurre zijn bloedvoering. Hè. En de mem hier Jasper. Dus misschien just dat in de beweging ik wel waarom die fast die Jasper hier. Dat just vind ik wel in Jurre waarom. Alleen extreemmatig gaat er dan meer van Maurits. Maar nog iets meer voorbeen erin. Dus ik denk dat Jurre echt wel mooi zit. Misschien dat degene die het eerste is, maar dat die de na Jasper is. Ik bedoel, die heeft het toch voor jou keer hellen. Ja. Vies dat het ook? Nou, ik zie te denken van... ik zit nu aan de prompts te denken. Je neemt nou Jasper... dat is al je emotie, maar ik denk dat we samen met de proms, dat we direct al je weer de hinders onder begeleiding hebben van de muziek en hele mooie artiesten. Jongens en vreed, hè? Jongens en vreed te doen. En dan, ik denk dat je dan echt de emotie is, maar het gevoel wat je dan hebben met het Friese hinders is, maar onder begeleiding van de muziek en lacht en alles. En dan zie ik nu zelf te denken. We hebben natuurlijk door we daar dus stentie om denk ik. En hebben dus bijdragen. En er komen heel soort hinders die er gepresenteerd worden. En wij willen een speciaal effect zien dat we die twee Mauritsen zeg maar bij elkaar spannen in de show. En dat hoop ik dat het emotie brengt, krijg als mijn Jasper zeg maar. Dat ik het stukje brengt. Nou, ik denk dat er net volle dekking komen van mij zonder. Maar de 12 bij hun waren dus heel makkelijk, toch? Ja, nee, goed. Die knopen we bij elkaar. Ja. Maar dat is net voor degene die zit te luisteren van waar ben dat dan? Nee, Jurre en IJzer die in de show zien letten. Nou, Jurre en IJzer. Dat brengt emotie. Maar ik denk als de één hinder eruit wil spikken, want daar best je op uit, Arjen. Ja, graag, één hinder. Lekker duidelijk. Lekker duidelijk. Versmallen. En dan denk Bedankt dat je me even helpt. Ja, ik ben altijd... Nee, maar inderdaad niks. Maar als je dan één hinder eruit pikken maakt, dan vind ik dat de geëxporteerde tjallen, die dat al een beetje vind ik. Toen van de tjallen voortgang, wie dat effect rekken. En dan kwam er in de baan. Ja, ik koos het haast net droeg houden, want die hier gewoon fans, had er nou roen of net roen, altijd hier de fans. Nou, ik denk dat Jasper en Johannes dat, Jurre en Johannes dat ik hebben. Maar dan vind ik dat Jurre, trots al zijn titels daar in de baan, dat dan even je te vertellen. Wat wel heel bijzonder is mezelf, want dat is Jasper wie een groot kampioen, prima, had een fantastische nakomeling en dergelijke. Maar wat hij al neemde, als hij in de ring kwam, en dat zei zijn eigen, had ik altijd van ja, dan gebeurt er wat met dat hinder. En dat had jarenlang tot die emotie leidt, want hij verzaakte nooit. Hij weer altijd regelmatig in de beweging haast. En dan kwam dat holtje omheen. En dat vond het publiek prachtig. En daar zie je ze natuurlijk. Ik omdat je gevoel krijgt, maar zijn hier is. Maar dat is die lange lijnen. Hè? Daar missen we misschien ook wel eens in je meisje. We hadden altijd dat speeltje om de hoorn, dat we ernaast draven. Maar die lange lijnen, en dat bedoelde zij, krijgen eens een keer. Maar wij zorg ik nou dat een hinder eigenlijk op een plak steen bloot. Een beetje dat piaf. Nou, als Harry van Middelaar met Jasper binnenkwam, dan wie die eigenlijk stil, maar hij beweegde. Hè? Dus dat is een beetje die passageachtige manier van bewegen. Dat brengt bij mensen soms nog meer los als dat snelle gevleien. En op dit moment denk ik dat we net in de lange... Ik zou net weten wie we in de lange lijnen krijgen die dat echt kent. IJsje zal in de lange lijnen komen, hè, maar als je een geweldige voorbeen. Maar Ian die kent dat dan ik, die emotie oproepen, omdat er dan heel spectaculair is. Maar in dat liedje, dat je eigenlijk daar stilstaat en dan alle spieren bewegen, ja, dat koe Jasper. En dat wie voor u als liefhebber geweldig om naar te zien. Ja, jongens, we Elias hing je dan. Ja, Elias. Ja. Ze staan er gewoon aan de eind van deze sportcast. Hienste sportcast, laten we zeggen. Ik wil van je al jaar in versissing. Waar wordt de algemeen kampioen? En dan begin ik natuurlijk bij de dame. Nou, ja. Mag ik er even nooit denken? Dan mag ik er nooit denken. Dan begin ik bij Gerrit. Nou, omdat ik er heel even verstaan van had, zeg ik Jurre. Want ik zou wel heel graag eens zien willen dat hij een 5 keer kampioen was. Jurre. Anita, bist er al uit?
Nou, dan doen we die ik en dan krijgen we een nieuwe Jasper ervan. Ja. Jurre, Hagen. Nou, ik wil 2 nemen. Ik wil jongen. Nee, Nee, Ian, Ian, nou, maar- ik moet versmallen. Nee, Ik ja, mag ja, gewoon nee, versmallen. Ja, maar ik nou. doe helaas. 2 en dan Ian. Ja. Ik doe algemeen kampioen Jimte en reservekampioen Jurre. Oké. Maar Jimte, die namen hebben die al eens vaker gehad nou aan tafel? Net Nou, volle. zit bij die lijstje bij Ja. de kampioen. Maar ik denk dat dat een hinder is. Een outsider in de verrichting. Die is nog krijg goedkeurd. In de verrichting, nou ja, de koek wil vernemen. Heb je net in Sint-Wan. Hij had van de jonge hengsten de leegste punten gekregen. Ik herken ik, maar ik denk dat dit hier op een keuring Jim het wordt. En ik denk dat hij heel vier komt. Oké, nou we zullen er al je opletten jongens. Op ras, regelmaat, uitstraling en volhouden. Voilà. Daar is het. Ja. Hey, Tiegetank, Anita, hartstikke bedankt. Ik bedankt. Ja, ik vond het leuk dat je wien. Agen, heel soort succes. Ja. Vooral ik nog en een goede trots zetten hebben. Ja, Maar nog ja, 10 die kilo. nog een kilo Die- zitten. nog- Ja, Ja, nog ja. een 10 kilo. En Gerrit, ik een heel soort willen de komende dagen bij Ja, deze... hoop Op gezamenlijk sneur, met je Henk, bent hè? er wel voor. Ja. Ja. Bij de eerlijkse Hienstekunning. Ontzettend deze Hiensters podcast. Ont de volgende keer. Dag.